Ik ben alweer startklaar. Vanochtend even gedoucht. Waren lekkere douches, ook hier weer. Lekker warm water. Daarna geontbeten, afgewassen en dat soort dingetjes. En nu ben ik klaar om te vertrekken. Vandaag steek ik de grens over van Frankrijk naar Spanje. En mijn doel is naar Olite te rijden. En dat is ongeveer een 326 kilometer. Ik ga er wel op een camping staan. En daar heb ik een reden voor. Het is hier ook momenteel keiwarm. En binnen in de camper is het snikheet. Dus ik wil gewoon mijn airconditioning kunnen gebruiken. En daarvoor heb ik stroom nodig van buitenaf. En ook vandaag weer heb ik mijn ramen netjes gewassen. Zodat we weer een schoon uitzicht hebben. Nou, we gaan op weg. Ik ga hier maar eens even tanken, want ik rij alweer op de laatste gasdampen van de tank. Dus kijken wat we hier kwijt zijn. Ik kan hier alleen maar met de kaart betalen en met een maximum van 100 euro. Maar goed, daarmee kan ik wel weer even vooruit. Ik heb alweer 2 uurtjes gereden, dus nu maak ik even een korte stop voor een kopje koffie en wat yoghurt. Ik schat dat ik ongeveer zo'n 80 kilometer van de Spaanse grens af ben. Het verkeer zit ook erg mee, dus ik denk dat ik wel op tijd aankom op de camping. Maar het is vandaag ook wel weer erg benauwd en warm. Dus ik ben toch blij om daar ook de airconditioning aan te kunnen hebben op de camping.
Zo mensen, en welkom in Spanje. Inmiddels 2 uur verder ben ik net over de Spaanse grens heen gereden. Het is wel hard werk om over die smalle weggetjes hier door de bergen heen te rijden, maar het is wel verschrikkelijk mooi. Ik ga eerst een kopje koffie drinken en daarna rijd ik weer lekker door. Het is nu nog 100 kilometer naar de camping, maar dat zal wel even gaan duren, want het gaat gemiddeld zo'n beetje 50 kilometer per uur. Ik ben aangekomen op de camping in Olite. Het laatste stukje was een beetje lastig, want de navigatie loodste mij op een weg die afgesloten was. Dus ik moest een stukje doorrijden naar de rotonde en daar kon ik wel naar rechts en toen was ik wel heel snel hier. De eerste indruk is een mooie camping, goed verzorgd, heel veel vaste staanplaatsen, maar ook een heel groot veld voor campers. We gaan eens even een loopje over deze camping doen. Er zijn hier zeker 22 staanplaatsen met elektriciteit. En ik verwacht ongeveer hetzelfde aantal staanplaatsen zonder elektriciteit. En er zijn hier 4 toiletten aanwezig met 4 wasbakjes buiten. En binnen de toiletten, daar kun je ook nog douchen. De ingang is hartstikke breed, dus je kan hier met een grote camper het terrein op. En hier binnen bevindt zich nog een bar waar je lekker een koud drankje kan nemen. En is er een mogelijkheid tot het spelen van paddle of tennis. En is er voor de kinderen een speeltuintje. En volgende week het laatste deel van mijn reis naar Spanje. Bedankt voor het kijken.